Dus. Dus. Nou. Nou, Steven. Sven. Wel te rusten maar. Ja. Wel te rusten maar. Maar waar woon je dan precies? In Oost, vlakbij het Tropenmuseum. Lekker dichtbij. Ik moet nog helemaal langs het Rembrandtpark. Oei. Ja. Ik vind het toch ook altijd wel een beetje eng, s'nachts. Ja, was er niet laatst ook een meisje verkracht? Ja, maak het nog even erger, joh. Ja? Ja, ik zat te denken dat het... misschien wel fijn zou zijn als je ergens dichterbij zou kunnen blijven slapen. En dat er dan iemand met je mee fietst. Een sterk manspersoon of zo. Ja, dat zou ideaal zijn. Maar ja, waar haal je die nog vandaan op dit uur? Kansloos. Kansloos. Maar goed, bij gebrek aan beter zou ik... misschien eventueel wel met jou meegaan. Oh. Ja. Nou, als ik jou daar een plezier mee zou kunnen doen, dan moet dat maar, hè? Sorry. Heb je iets dat je leuk vindt om te doen of zo? Ik bedoel of ik een hobby heb? Ja, zoiets. Ik speel ukulele. Wat? Ukulele, zo'n klein gitaartje. Wat? Gay. Wat nou gay? Gewoon gay. Wat vind jij er nou van? Iets leuks? Ja. Ja. Het is een beetje moeilijk uit te leggen. Sorry. Oh. Ja, klaar? Ja, let's go. Oh, hallo. Oh, sorry. Sorry. Zo bedoel ik het niet. Ik zag je niet aankomen. Sukkels. Maar woon je al lang in Oost? Huh? Of je al lang in Oost woont? Ik huur dat huis van mijn ouders. Die hebben het ooit voor me gekocht op de groei, weet je wel. Samenwonen en zo. Ja, dat soort shit. In mijn huis kan je van zijn leven niet samenwonen. Niet dat het ooit ter sprake is gekomen, overigens. Nou, hou we zo. Ik vind juist dat ik achterloop, dat ik dat nog nooit gedaan heb. Nou, geloof mij maar, dat je met iemand in een huis woont, betekent nog niet dat diegene van je houdt. What the fuck? Gadverdamme. Wie rijdt er nou een kat aan? Ja, en dat terwijl die voorrang had. Zijn zebrapad. Ah nee, what the fuck doe je? Oh. Ik vind het zielig. Zielig? Kindertjes in Afrika, die zijn zielig. Dit is... Ah, nee. Ah, gadverdamme. Ah,
Ah, dit is echt het meest ranzige dat ik ooit gezien heb. Ja, kijk in je broekje, want dat is pas ranzig. Hey, stop anders even. Kan je rustig antwoorden? Zullen we... Nou, help even. Dit is gênant. Dit is zeker gênant, ouwe. Wat doe je? Dit gaat zo op Facebook. Heb je nou een snoepje onderbroek aan? Help nou even! Ja, nee. Nee, sorry. Godverdomme, wat ben je voor arrogante egoïstische klootzak! Nou, tut, ik maak maar een grapje hoor. Ja, stik erin! Met je ukulele. Ja, zal ik doen. Groetjes. En kijk je uit voor overstekende beesten! Geen gelul, zet die fiets weg. Ja, ik laat je niet in je snoepje onderbroek door het Rembrandt Park lopen. Zullen we er dan alsnog maar wat gezelligs van maken? Ja, nu we er toch zijn. Wil je anders eerst nog drinken? Okay.